In Amsterdam werd een nachtfeest gegeven ter ere van de toneel- en filmacteur Johan Kaart, die 40 jaar geleden voor het eerst op de planken kwam. De jubilaris schonk de opbrengst van deze voorstelling een bedrag van 10.000 gulden aan de Polioclub, de Amsterdamse vereniging van kinderverlammingspatiënten. De directeur van de stad Schouwburg, de heer Bendien, huldigde Johan Kaart namens de gemeente Amsterdam. Van u, grote kunstige niet. Bendien, hartelijk dank. Hè. Met Heintje David speelde Johan Kaart onder meer in enige films. Aan de Jantjes herinnert dit hoofddeksel. Een smal film, die kan je mee naar huis nemen en voor de hele familie draaien als je z'n aan tijd. Dat vind ik een draaitje. Zeer hartelijk was de gelukwens van Rika Hopper, met wie Kaart zijn eerste toneelrol speelde. Vele felicitaties volgden nog voordat de populaire acteur zijn dankwoord sprak. Dames en heren, ik dank ze allemaal. En ik hoop alleen dat dit geen afscheid voor mij was, men kan niet weten. Maar ik hoop dat ik nog vele jaren op de planken zal mogen staan.